Goedemorgen, het is vandaag woensdag 3 augustus en wij staan vandaag op een hele mooie golfbaan. En die golfbaan die ligt in Kitzbühel bij de Zwartzee, vandaar dat de golfbaan ook heet Kitzbühel. Zwartzee, en als je heel goed kijkt op de achtergrond, dan zie je de hele mooie Wilde Keizer. Nou, wij gaan vandaag een hele mooie dag van maken. Het weer zit in ieder geval mee en de golfbaan. Dat zullen jullie straks wel zien aan de beelden, is echt schitterend. Nou, we staan op hole 1. En als dit het 18 holes lang wordt, dan wordt het echt fantastisch. We zijn aangekomen op hole 8. Daarachter zie je het clubhuis. En normaal gesproken ga je op 9 richting clubhuis, maar op deze baan niet. Want op 9 heb je nog een hele mooie, schitterende par 3. Maar wat ook zo mooi is, we kijken even naar links. En daar hebben we hem weer. De Wilde Keizer. En we zijn op hole 9 aanbeland. Een par 3. Van 170 meter. En daar moet je ook nog een klein stukje over het water heen. Maar die is wel te doen hoor. En hier heb je dus baan wat glooiingen, dat merk je ook, want je moet behoorlijk omhoog lopen. Kijk die mensen daar achter maar eens staan, tenminste als ik ze nou meteen nog zie, want daar moeten we straks ook van afslaan. Maar goed, enige conditie moet je hier op de tweede 9 wel hebben. We zijn inmiddels aanbeland op hole 15. Nou, er staat 438 meter. Ik schat zelf dat het er eentje is van 500. Zei hij heel erg overdreven. En waarom? Nou, je slaat hier helemaal omhoog. Het is net, kijk maar eens in de verte. Het is net of je een soort kleine skipiste omhoog moet lopen. Dus de baan gaat daarheen. En dan linksaf, daarboven, daar is ergens de green. Leuke hole. We zijn op hole 16. En dit is zo'n beetje het hoogste punt van de golfbaan. We hebben behoorlijk wat omhoog moeten lopen. En als je wil weten echt hoe hoog. Kijk, daar beneden is in het veld. Ik denk zeker dat het hier 150 meter naar boven moet lopen. Dat zijn dan hoogtemeters. En we zijn weer bij het clubhuis. 18 holes hebben we gehad. Het is echt een perfecte baan. Zowel ook hier zo voor de lage handicapper als de hoge handicapper. Brede fairways, hele mooie greens en vooral ook een ontzettende mooie omgeving. En daar wil ik mee afsluiten vanuit Kitzbühel, Zwartzee. En ik zeg maar weer de groeten.